Dag dames en heren, goedenavond. Het is een lijn van niks naar nergens en je hebt er niks aan. Dat zeggen de criticasters. Nog 3 dagen en dan wordt die officieel geopend. De Betuweroute, 160 kilometer goederenspoor dat dwars door onze provincie loopt. Van Rotterdam naar Duitsland. Zaterdag gaat hij dus rijden, maar daar heeft Gelderland helemaal niets aan. Moet luisteren, ze gaan rijden en ik denk dat het leuk is voor Rotterdam en indirect dus ook voor Nederland. Maar Gelderland heb je er geen zak aan. Ja, wij mogen dan een moderne spoorlijn hebben liggen, maar in Duitsland ontstaat een probleem, want de Duitsers die lijken nog niet echt met de Betuwelijn bezig. Wir haben in den letzten 10, 15 Jahren intensiv im Osten investiert und nicht im Westen. Und jetzt ist die Infrastruktur im Westen uralt. En 170 gezinnen in Gelderland die moesten uiteindelijk wijken voor die lijn. Een harde strijd tussen bewoners en de NS die vaak gepaard ging met heftige emoties. Nog zoveel jaar later, nog steeds heel moeilijk. Ja. Ja, 2 heren. Vroeger waren ze tegenstanders en nu zijn ze het in elk geval over 1 ding eens. De Betuweroute levert onze provincie wel geteld 0 banen op. Voor Gelderland is de spoorlijn een economische flop. Johan de Bond, oud-provinciebestuurder, die wilde graag een industrieterrein bij Valburg. Een overslagterrein voor containers langs de Betuweroute. Maar onder aanvoering van Links Nijmegen, Wouter van Hek, werd er roet in het eten gegooid. Het MTC, dat goed zou zijn voor duizenden banen, is er uiteindelijk nooit gekomen. Verslaggevers Sandrine Haddering en Ruben van der Scheer zetten de beide heren op de stoel en legden hen het vuur na aan de schenen. Nee, zover zou ik niet willen gaan. Als je nou eerlijk kijkt gewoon naar wat de Betuweroute voor voordelen brengt aan Gelderland, is het misschien wat minder vrachtverkeer over de A15, maar daar heb je het wel ongeveer mee gehad. De Betuwelijn heeft heel veel landschap kapot gemaakt, heel veel overheidsgeld opgeslokt en laat de vernielde provincie achter. Nou, dan moet u wel flink balen als een milieufriek dat ding nu in onze provincie ligt, zeg. Ja, eigenlijk hadden we al een hele goede transportverbinding, de rivier. Van Rotterdam naar Duitsland kun je zo op een milieuvriendelijke manier vervoeren. Ik heb me heel sterk gemaakt samen met de gemeentebesturen om die Betuwelijn op een behoorlijke manier door Gelderland aangelegd te krijgen. Nou, leuk die weer hoge betonnen muren hier. Ja, nou ja, je weet het, geluidsoverlast vinden wij zo belangrijk, ook in Gelderland, dat wij met elkaar natuurlijk gezegd hebben, er moeten geluidsschermen komen. Dus u bent er de oorzaak van dat we nu tegen zo'n betonnen rand moeten aankijken? Mede, ja. Nou, wel slecht dat Links Nijmegen het dan niet heeft gered om het tegen te houden. De Betuwelijn was een Haags prestigeproject van bestuurders die niet wilden luisteren naar de samenleving, die niet wilden luisteren naar wetenschappers. Ja, maar u heeft toch ook collega's in Den Haag zitten, meneer Van Hek? Ja. Die hebben dan niet goed opgelet. In Den Haag is GroenLinks toch nog weer iets kleiner dan in Nijmegen, dus dat heeft niet geholpen. En nu gaat u zich zaterdag vastbinden aan de rails? Dat lijkt me niet zo zinnig. Ja, absoluut, daar ben ik het mee eens. De enige kans dat je in Gelderland er nog wat aan had kunnen verdienen was als je zorgde dat die treinen ergens in Gelderland zouden stoppen. Containers erop, containers eraf en vooral veel bedrijvigheid daaromheen, zodat je met die inhoud van die containers ook nog eens een keer wat kon gaan doen. Maar u bent er toch mede verantwoordelijk voor, meneer de Bond, dat het MTC niet in Valburg is terechtgekomen? Nou, zo voel ik het niet. Ik heb inderdaad... Maar u zat daar toch? Ja, ik zat er wel. Maar wie zijn schuld is het dan? Nou, met name is er toen een omslag gekomen in het gemeentebestuur van Nijmegen. Een linkse meerderheid. U bent er verantwoordelijk voor dat het niet is doorgegaan. Ja, is uw schuld.
Het MTC zou heel veel gemeenschapsgeld kosten en heel veel schade aanrichten aan landschap en leefmilieu. We hebben het over banen, meneer Van Eck. Er zijn veel slimmere manieren om banen te creëren. Dat wezen ook de cijfers uit van onafhankelijke onderzoeken. Maar bestuurders die zich aan een eigen plan verbinden, die alleen met de projectontwikkelaars samen een plan door willen douwen zonder te luisteren naar de samenleving, die hadden ook geen behoefte meer aan die onafhankelijke cijfers. Maar is dat dan ook links? Dat je dan mensen naar de sociale dienst stuurt in plaats van werk maakt? Nee, dat is dus een smoesje. Dat is een schijntegenstelling. Je kunt in Gelderland banen creëren, en dat gebeurt nu ook, op een manier zonder asfalt en beton in je landschap te smeren. Dat noemt men dan links sociaal beleid. Geen banen, maar naar de sociale dienst. U wordt een beetje wanhopig van mijn vraag, hè? U lijkt wel het provinciehuis. U luistert wel, maar u doet niks met de verworven kennis. Maar wie is er dan de baas in Gelderland, de provincie of Nijmegen? Uiteindelijk provinciale staten. En er is een lobby ontstaan richting verantwoordelijke gedeputeerde, Theo Peters. En die is gezwicht. Lekker makkelijk, hè? Afschuiven op collega's. Ja, dat zou het ook zo zijn als als wij niet als VVD destijds verzet hadden geboden. Ja, kijk, provincie is natuurlijk een uitstekend georganiseerd overheid. Meneer De Bond, toen het erop aankwam, was de provincie toch vooral bezig met een interne fraudekwestie die de hele wereld zo ongeveer overging? Nee, dat is niet waar. De Betuwe-route. Ja, nee, de Betuwe-route speelt al vanaf 1991. Ja, maar de hele besluitvorming rondom het MTC had men het vooral druk met zichzelf. Nou, men had het vooral druk met toen gemeenteraadsverkiezingen, verwisselende colleges, de druk die vanuit uit de milieubeweging en de gemeentebesturen op de provincie werd uitgeoefend. Daar had men druk mee. De provincie heeft soms een traag lerend vermogen. Ach kom, u heeft toch gewoon van de puinhoop op het provinciehuis in begin 2001 gebruik gemaakt? Misbruik misschien wel. Dan daar was men immers bezig met een interne fraudekwestie. Toen heeft u uw kans gegrepen. Nou, de tegenstanders van het MTC, het waren de bewoners, dat was de milieubeweging, dat waren onafhankelijke wetenschappers, hebben lang volgehouden. En die zijn midden jaren 90 begonnen, toen het prestigeproject werd gepresenteerd van dit gaat er komen en je kunt het niet tegenhouden. Uiteindelijk is het in 2002 gesneuveld. Dat de provincie een bedrijfsongeval had met een fraudezaak zegt misschien wel iets over de cultuur van het provinciehuis. Dus het was een inkoppertje? Waar het MTC was deel van diezelfde cultuur. Van. Het was een inkoppertje voor u? Het was... Hoe bedoelt u? Het was makkelijk scoren. U kon toeslaan. Men was met andere zaken bezig. Het was taai en een kwestie van lange adem en goed samenwerken met veel mensen om het MTC tegen te houden. Je hoort dat zeker. In Nederland is het buitengewoon lastig om infrastructuur of een industrieterrein of een wijk aan te leggen. Als dat in een gebied is wat waardevol is. Ik vind natuur wel sexy, maar er zijn mensen die vinden spelen met autootjes en vliegtuigen en treintjes sexy. Het zijn vaak jongens. Je moet er uiterst zorgvuldig mee omgaan. Je moet er kijken of het niet op een andere plek ook gerealiseerd kan worden. Of je, zoals bij de Betuwe-route, niet voor een, laten we zeggen, landschapvriendelijke manier aan kan leggen. Grote jongens die nog steeds met autootjes, vliegtuigen en treinen willen spelen, maar daar ons land voor gebruiken, zodat we met veel te veel asfalt en beton worden opgeschept. Ah, dat is toch lekker makkelijk. De Betuwe-lijn is puur zo'n prestigeproject van in die kringen kwam het aardig over als plan. Van Rotterdam naar het Roergebied een trein. Dat er al een rivier lag, waar je goedkope en schone over kunt varen. Dat kwam niet door in de plannen, was niet sexy genoeg. Maar het gaat hier niet alleen bij deze Betuwe-route om banen in Gelderland. Het gaat ook net zo goed om banen in Nederland op een andere plek, ja, namelijk in Rotterdam. Dat is toch helemaal weinig sexy, meneer De Bond. Wat hebben we daar nou in Gelderland aan als dit voor mijn huis langs dendert? Nee. Maar laten we eerlijk zijn, hè. We hadden toen over een Betuwe-route hadden we oorspronkelijk was men van plan 2,5 miljard gulden te investeren. Stopt hij bij Duitsland. Ja, en nu? Ja, moet luisteren, ze gaan rijden. En ik denk dat het leuk is voor Rotterdam. En indirect dus ook voor Nederland.
Maar Gelderland heb je er geen zak aan. Ja, je hebt er geen zak aan. En hij loopt vast bij Duitsland, waar hij verder moet over bestaansspoor. Maar is dat wel zo? Komt er straks een opstopping in Zevenaar van treinen die in Duitsland niet goed verder kunnen? Nou, zo erg wordt het niet, maar het is wel zo dat onze oosterburen allerminst zijn voorbereid op wat komen gaat. Omwonenden van het spoor die beginnen zich daar pas nu te roeren en de politiek wordt langzaam wakker. Het lijkt erop dat wij hier in Nederland een jaar of 10 voorlopen op de Duitsers als het gaat om de Betuwelijn. Dat is de grootste blödsinn die hier doorloopt. Wat had de Niederrhein van de Betuwe? Niets. Lärm, Dreck en Schwierigkeiten. Nee, ze zien er niet echt naar uit in Duitsland. Die Betuwe-linie, of Betuwe, zoals de Duitsers veel zeggen, is hot. Dacht men eind jaren 90 nog dat het allemaal zo'n vaart niet zou lopen. Nu beseffen ook onze oosterburen dat het leven vanaf aankomende zaterdag heel anders wordt. Helge Drafts is journalist en houdt zich al jaren bezig met de Betuwe-lijn. Dat betekent voor deze gegend dat ze met veel lärm leven moet. Dat het zeer problematisch wordt voor den örtlichen verkeer in den ganzen Städten van de Niederländische Grenze bis nach Duisburg. Längs des Gleises gibt es Probleme dann, wenn die Schranken den ganzen Tag zu sind und nur minutenweise aufmachen. Ja, wo fährt der Notarztwagen? Wo fährt die Feuerwehr? Wie kommen die Leute von der einen Seite des Gleises auf die andere Seite, wenn die Schranken immer zu sind? Das wird das Problem sein. Nu pas begint in Duitsland dan ook het verzet te groeien. Actiegroepen verenigen zich omdat ze de indruk hebben dat de politiek in Duitsland maar weinig doet. Door jede krötenwandering werden strekken abgeschirmd, damit die kröten zich niet beschädigd werden en sterven. Wo is der Mensch denn noch? Zo gaat dat. Ja. Jetzt komt gleich nog de ICE, der müsste in 5 minuten komen. Zo gaat dat dan, am laufenden Band. Sie sehen, wie die Strecken sind. Schauen Sie an, wie weit. Es geht zum Teil bis nach Elten zum Markt, stehen die Autos hier. En daar heeft Norbert Gies gelijk in. Het wordt alleen maar erger. Vraag is waarom Duitsland niet lijkt te investeren in de Betuwe-lijn. Wir haben in den letzten 10, 15 Jahren intensiv im Osten investiert und nicht im Westen. Und jetzt ist die Infrastruktur im Westen uralt. Diese Strecke stammt aus dem Mitte bis aus der zweiten Hälfte des 19. Jahrhunderts, also um 1860, 1870 die meisten Abschnitte dieser Strecke. Und seitdem ist am Streckenverlauf relativ wenig verändert worden. Klar, Gleise sind teilweise neu verlegt worden, aber im Grunde ist das eine Strecke aus dem 19. Jahrhundert. Outspoor, te weinig investeringen in het Westen, het voorspelt weinig goeds. Het heeft wel een reden, zeggen de critici in Duitsland. Es gibt auch interessierte Kreise, die sehen den Hamburger Hafen in Konkurrenz zum Rotterdamer Hafen und wünschen nicht so gerne, dass die deutschen Wirtschaftszentren angebunden werden an Rotterdam, sondern der Warenumschlag soll in Hamburg passieren. Tijd om de verantwoordelijke politici maar eens op te zoeken. De deelstaat Noord-Rijn-Westfalen is één van die verantwoordelijken. Hoe ver zijn de Duitsers nou eigenlijk met de Betuwe-lijn? We zijn inzwischen so weit, dass wir eine Planungsvereinbarung zwischen der Bundesrepublik Deutschland, der Deutschen Bahn und dem Land Nordrhein-Westfalen haben. Wir arbeiten mit Hochdruck daran. Das Land Nordrhein-Westfalen ist sehr daran interessiert, dass es so schnell wie möglich geht. Realistisch ist aber, dass wir versuchen werden, in 2010 einen Baubeginn hinzubekommen, um dann eben auch mit dem dritten Gleis den Lärmschutz zu realisieren. Ze proberen dus in 2010 te beginnen met bouwen van een extra spoor. Proberen te beginnen. Het klinkt niet overtuigend. En hoe zit het met die concurrerende havens? Hier gibt es zwar natürlich Konkurrenz, aber es ist für alle genug Arbeit da. Und deswegen haben wir den Bund auch im Boot. Wir haben ihn überzeugen können, dass er etwas für die Strecke tut, aber es dauert halt seine Zeit. Het kost tijd om iedereen mee te krijgen. Weer zo'n uitspraak die weinig hoop geeft. Wir beteiligen uns als Land Nordrhein-Westfalen an der Finanzierung der Planung im Moment. Wie gesagt, das ist ein ungewöhnlicher Schritt. Ansonsten ist das eine im Wesentlichen vom Bund und von der Bahn zu finanzierende Aufgabe. Und wir werden in den nächsten Monaten uns daran machen müssen, eine Finanzierungsvereinbarung hintereinander zu bekommen. Ich bin aber sicher, dass auch dies gelingen wird.
Als er één ding duidelijk wordt uit de woorden van de staatssecretaris, dan is het dat we voorlopig aan Duitse kant weinig hoeven te verwachten. Het moet en kan over bestaand spoor. En we hoeven ons in Nederland geen zorgen te maken dat er problemen komen, zeggen ze. Maar dat we in Nederland iets verder zijn dan in Duitsland, dat is duidelijk. Voor den Güterverkehr hätte man längst de autobahn machen sollen. Dat was gepland. In Holland is het ook in etwa gelopen. En hier niet. Dat dauert bij ons alles veel te lang. Die Holländer die arbeiten en bij ons überlegen ze es. Die höchste Zahl der Züge wird circa in 2 bis 3 Jahren mit 200 Zügen pro Tag erreicht sein. Das sind Planungen, die man uns gesagt hat. Das bedeutet für diese Strecke, wenn man es umrechnet, alle 7,2 Minuten ein Zug. Und dann müssen Sie sich das vorstellen, keine Bahnübergänge, die nur dauernd geschlossen sind. Wie soll der Verkehr laufen? Wie ist das mit den Notärzten, mit den Schulbussen? Da kommt der nächste Zug. Sie erleben das jetzt. Es ist jetzt der vierte Zug innerhalb von 40 Minuten. Und die B2-Linie hat noch gar nicht angefangen. Die hat noch gar nicht angefangen. Ja, eben so. Ja. In Duitsland wachten ze dus nog op wat komen gaat. En hier is dat voor velen al achter de rug. Hoewel, zo'n 170 Gelderse gezinnen die moesten wijken voor de Betuwelijn. Vaak na jarenlang onderhandelen met de NS om overeenstemming te bereiken over compensatie voor de te slopen woningen. Een harde strijd die bij veel gezinnen gepaard ging met heftige emoties. Voor sommigen is de pijn van toen nog even vers als toen. En anderen hebben de Betuwelijn inmiddels letterlijk en figuurlijk ver achter zich gelaten. Dat is een hele harde strijd, ja. Je hebt die plek gezien. Daar is helemaal niks meer terug te vinden. Nog zoveel jaar later, nog steeds heel moeilijk. Ja. Dit is de familie van Ginkel uit IJzendoorn. Jarenlang hebben ze een boerenbedrijf naast de A15. Tot de Betuwelijn roet in het eten gooit. Het gezin moet vertrekken. En op 4 juni 1999 wordt hun huis met de grond gelijk gemaakt. Tegenwoordig boeren ze in Baflo, in het hoge noorden van Groningen. Hebben jullie de Betuwe-route achter jullie kunnen laten? Ik wel, ja. Ja, ik ben blij dat we nou hier zitten. Ja. Echt boervriendelijk, mensvriendelijk. Ja, en de ruimte. Wanneer hoorden jullie nou voor het eerst van die Betuwe-route? Ja, begin jaren 90 hebben we hier een keer over gepraat. En dan sta je er gewoon niet bij stil. En op een gegeven moment mooi uit de kraan vernemen. Hey, van A naar B, Rotterdam, Emmerich. En hey, hij komt bij ons ook langs. Hij zou er niet bij ons overheen komen, maar dat blijkt later van wel. En dan duurt het nog heel lang hoor, voordat het zover is. Ja. Want wat gebeurt er dan allemaal? Ja, eerst niks. En dan krijg je vergaderingen en dit en dat. En dan wordt het met gemak uitgewerkt. En ja, dan kun je er tegenin gaan. Je kunt bezwaar indienen. En je kunt ook zeggen dat wij het tenminste gedaan hebben. Wij willen best medewerken. Maar we willen ons dan zo goed mogelijk wegkopen. En dat heeft heel lang geduurd. Er zijn 6, 7 jaar overheen gegaan. En echt serieus, meer dan 5 jaar denk ik, dat we met prijzen aan het onderhandelen geweest zijn. Heb je daar hard van moeten vechten? Ja, en dat heeft ons wel ouder gemaakt, laat ik het maar zo zeggen. Dat is een hele harde strijd, ja. En ja, dat is steu. Ga je huis. Alright. Wilden jullie meteen naar Groningen? Nee. Helemaal niet. Waar wilden jullie dan heen? Ja, we zijn eerst het liefst in de Betuwe, maar daar was gewoon niks te kopen. En als er wat te kopen was, dan konden wij langer niet betalen. Toen kwam er een collega, die was uit de Betuwe naar Groningen gegaan, vrijwillig. En die zei, joh, dat Groningse volk, die boeren en met die mensen, die vallen ontzettend mee. Dat is... Daar hoef jij je niet druk over te maken.
Ja, dan ga je toch die knappen omzetten. En dan kom je erachter ja, dat het hier ook wel te doen is. Ondanks de onverwacht vriendelijke Grunningers loopt de familie in het begin wel degelijk tegen vooroordelen aan. Een probleem dat de meeste mensen die voor de Betuwe-route zijn uitgekocht bekend voorkomt. Ja, iedereen die denkt dat met een schip geld komt. En de grootste, of de rijkste boer hier in de buurt eigenlijk. Nou, die vonden wij maar de prijs hierop kwamen drijven. Die was helemaal niet zo blij met ons, hoor. We konden zelfs geen hooi of niks van hem kopen. We gaan terug naar de Betuwe, naar de familie Rookhuizen uit Echtot. Ook zij moeten wijken voor de Betuwe-lijn. Slechts 3 maanden voordat hun nieuwe huis af is, wordt op 1 maart 2001 het oude huis gesloopt. De NS kan niet langer wachten. De NS betreurt de gang van zaken, maar begint wel meteen met het plaatsen van hekken. Ja, dit zijn altijd hele vervelende en hele emotionele zaken. Ja. Omdat het huis toch gesloopt gaat worden, begint toch de analyse het liefst als eerste. Met wat voor gevoel ga je hier nou weg uit je oude huis? Ik weet niet. Ik weet echt niet. Vraag dat maar niet. En nu zou ik zeggen spannend om het huis, ja, de steen door de ruit, een nieuw huis. Maar ik denk dat ik toen ook zei van vraag dat maar niet, omdat papa en mama waren verdrietig. Iedereen had zoiets van, oh, zo zielig dat jullie huis wordt gesloopt. En ja, het moest een beetje erg voelen. Dus eigenlijk kon je niet zeggen dat je het wel spannend vond? Nee, dat zou een beetje tegenstrijdig zijn met wat iedereen van ons dacht. Was dat een moeilijke periode? Ja, ik kan niet zeggen dat het een moeilijke periode was. Het is een hele leerzame periode. Spannend. Gedeeltes waren best heel vervelend in, waar je slapeloze nachten van kreeg, ja, hoor. Voor spannend aan de andere kant. Ja, ik heb niet zoveel slapeloze nachten gehad. Nou, maar soms wel eens van, ja, dat je denkt van, ja, wat moet de volgende stap zijn? En je moet natuurlijk een heleboel brieven schrijven. En je moet reageren op advocaten. En dan moet je eigen advocaat, die moet daar weer mee op reageren. En het kost enorm veel tijd. Ja. Dat wel. Maar het is, ja, het zij zo. U glimlacht er een beetje bij als u erover praat bijna. Ja, het was best een, ja, we verschillen daar wat van mening. Maar ik vond het toch best een hele spannende tijd. Nee, ons huis heeft ergens daar in die hoek gestaan, waar nu de Betuwe lijn loopt. En waar het begin van het viaduct is. Elke dag rij je eroverheen en je stopt daar bij het stoplicht. Dus je kijkt altijd op de plek neer. Je komt elke dag over de plek waar vroeger je huis stond? Ja. Is dat niet raar? In het begin wel. Was het best heel vreemd, hoor. En soms dan heb je van die sentimentele buien. En dan zeg ik als ik een van de kinderen van, kijk even rechts, daar heb je je eerste stapjes gedaan. Bij die twee gele kruisjes is het. Welke twee gele kruisjes? Ja. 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 Leuk. Hè? Nou, ik denk het wel. Dat daar was. Zij zo. Hebben jullie die Betuwe-route nou achter je kunnen laten? Ach, het is voorbij. Waarom? Je hebt die plek gezien. Daar is helemaal niks meer terug te vinden. Dus daar kun je aan blijven denken. En je kunt er over blijven denken. Maar dat helpt toch allemaal niet. Maar niet iedereen kan het verleden al laten rusten. Bij sommige mensen ligt de pijn van verstoord geluk nog te vers in het geheugen. Dat is toch heerlijk om hier in Homme hier te wonen, hè? Dan waren wij echt heel gelukkig hier. Ja. Ja. Dit is de familie Ebbers. Hun huis in Angeren behoorde al meer dan 100 jaar tot de familie. Op 1 april 2001 wordt het door de NS gesloopt. Hoe is dat dan om je eigen huis zo gesloopt te zien worden? Heel triest.
Ik heb eigenlijk niet meegemaakt, want ik had alleen op tv gezien. Sorry. Ja. Dat is moeilijk, ja. Ja? Nog zoveel jaar later, nog steeds heel moeilijk, als u daaraan terugdenkt. Ja. Wat doet er dan pijn als u daaraan terugdenkt? Omdat ze zo gelukkig daar waren. Ja, is zo pijnlijk. En is ook zo pijnlijk om mijn schoonouders zo... Sorry. Zo huilen te zien. Ze hebben zo gehouden. Ja? Ja. Dat ze de huis zo zien plat gooien. Het gezin krijgt het zwaar te verduren. Niet alleen zijn ze hun huis kwijt... Ze staan ook nog eens bijna op straat, omdat de gemeente geen vervangende woning heeft geregeld. Mevrouw Ebbers raakt hierdoor in een depressie. Ik wil niet meer weg. Ik heb alleen de kinderen naar school gebracht, brengen en ophalen. En verder wil ik nergens naartoe. En astma slapen en pillen slikken. En, ja. En we hebben ook toen een zwembadje voor de kinderen in de tuin. Dus we hebben alles mooi... Voor elkaar. Voor elkaar, eigenlijk. Zijn dat gelukkige herinneringen? Ja. Ja. Wat gaan jullie op 16 juni doen, als de lijn open gaat? We gaan een tuinfeestje houden. Ter ere van de Betuwelijn? Helaas niet. Ik had wel verwacht dat we daar een bericht van zouden krijgen... dat we misschien ook uitgenodigd waren, bedrijven die helemaal weggegaan waren. Maar ik heb het tot op heden nog niet gekregen. Van iedereen spreken over de opening van de Betuwelijn, dan denk ik... nou. Ze hadden ons als degene die weg moest ook allemaal wel een uitnodiging kunnen sturen. Hebben jullie de Betuwe-route achter jullie kunnen laten? Eigenlijk niet, want het kan nog net zo lang duren. Maar je zal er altijd wel aan blijven denken. Ja, de Betuwe-route. Iedereen heeft er zijn eigen gevoel bij, u zag het. De oud-bewoners die zijn dus niet uitgenodigd voor die opening zaterdag. Maar wij zijn er wel bij en wij doen verslag van de ingebruikname van de Betuwe-route. Vanaf 2 uur kunt u kijken naar een extra uitzending van Actueel. Met daarin onder meer dit soort beelden. Het zijn beelden die gisteren gemaakt zijn met de Omroep Gelderland Helicam. Zo ligt de Betuwe-route er dus op dit moment bij. En verder praten we hier in de studio over de Betuwe-route met 2 gasten. En we zijn in Barendrecht om u live de officiële openingshandeling door koningin Beatrix te laten zien. En aansluitend kunt u dan kijken naar de documentaire Gehoud er niks aan tegen. En ook op Radio Gelderland is er natuurlijk zaterdag uitgebreid aandacht voor de opening van de Betuwe-route. Dit was Actueel voor vandaag. Voor nu bedankt voor kijken en graag tot zaterdag. De grootste bedreiging voor ons natuur vormt verdroging. En zelfs een van oudsher moerassig gebied als